Werkgeversorganisatie VKW doet een beroep op burgemeesters en deurwaarders om maandag stakingspiketten te breken en bedrijven aan het werk te houden tijdens de vakbondsacties tegen de regering. De vakbonden lijsten intussen op welke 8 Limburgse kruispunten ze zullen bezetten. De vakbonden voeren actie tegen de regering, maar kiezen ervoor om dit te doen op de rug van onze bedrijven. Dat zegt VKW Limburg. Net op een moment dat zij alles uit de kast moeten halen om hun toekomst en die van hun medewerkers te verzekeren. Ik zou veel liever hebben in de plaats van te staken, dat we rond de tafel gaan zitten en oplossingen zoeken om de toekomstige generatie, de kinderen van morgen, een veilige toekomst te geven. U zegt concreet dat er dossiers geschrapt worden, dat Limburg investeringen misloopt omwille van de stakingen. Ik ben er absoluut van overtuigd. Wij hebben deze week de grote bedrijfsdirecteuren van de buitenlandse bedrijven rond de tafel gehad. Daar zijn heel concreet buitenlandse investeerders van bedrijven die hier zijn en die de investeringen die gepland zijn in vraag stellen. En zeggen, kijk, sociale onrust, daar kunnen wij niks gaan doen, moeten we dat nog doen? Dat brengt absoluut investeringen in gevaar. De werkgeversorganisatie gaat daarom in het verweer. Ze roept de burgemeesters op om als hoofd van de politie de nodige voorbereidingen te nemen om de openbare orde maandag te kunnen handhaven. Tegelijk zegt VKW Limburg aan haar leden desnoods een deurwaarder in te schakelen om stakingspiketten te breken. Als wij respecteren als werkgevers dat vakbonden mogen staken, dan moeten zij ook respecteren dat ons recht is dat werkwilligen moeten kunnen gaan werken. Dus wij doen alleen ons werk. Wij vragen alleen aan burgemeesters, doet wat je moet doen. Zorg dat mensen die willen werken kunnen gaan werken. En als de zaak uit de hand loopt, moet het bedrijf ook de mogelijkheid hebben om zich te verdedigen. En dat is het enige wat we doen. Wij doen enkel onze taak. VKW haalt de grote kanonnen boven in de strijd tegen de economische schade die de staking dreigt te veroorzaken. De werkgeversorganisatie wijst ook op de mogelijkheid om naar de rechter te stappen en bij eenzijdig verzoekschrift af te dwingen dat er gewerkt moet worden. De kosten voor een optreden van een deurwaarder kunnen worden geschat op €300, volgens een mededeling van VKW Limburg aan haar leden.